We bestaan 25 hier, zo'n beetje, dik 25 hier, dit hier. En wat wij doen, dat is nou ja, voornamelijk mestmaatje. En roenhouten, zweden en zo voor traditionele platbodemskippen. Ik heb hier zelf een jaar of 18 in de chartervaart zitten, in de zielvaart. En nou ja, scootjes, heb ik een hier een fitje, heb ik scootjesziel. En dat is een passie, dat is mooi. En wij ben gek op die skippen, voornamelijk. En dat is natuurlijk, ja, als je dan daar onderdelen van matje kennen, is dat natuurlijk, ik ben een passie. Dit is nog een ambacht, dat leest net op de squallen. Nee, ik heb wel een opleiding vroeger als timmerman gehad, maar zadwanen ben ik natuurlijk altijd wel wat met hout, heb ik altijd wel gehad. Maar dat moest je van oren, of dat moest van oren leren en goed jaren hoe het moet. En mijn eerste meis wie net helemaal rond, maar dat hebben we nog wel onder de vingers, ja. Die staaldraadje heeft een mikroskoofnaam. Ja, dat wie een meest voor de Zuidwesthoek en die meest wie net helemaal goed. Ja, zo ben ik was aan het experimenteren natuurlijk met dingen. En die meest daar zie je ja, verkeerde kracht in. En voor de Zuidwesthoek hebben we toen ook gehoord. En ik zei uiteindelijk ik. En toen had Elke Dijkstra hem van mij overnaam. In eerste instantie want die hier zijn meest vallen laten. Bij een oude scootjeszielerij van de ja, dat is de IFK's. En nou ja, die zei toen ze mij van als ik kampioen word, dan neem ik hem van je over. En hij werd kampioen dat jaar. Maar dat jaar erop moest er hutzielen en toen zoek ik even mooi. En we gingen zouden er maar voor de helft bij, toen zouden er de pats en toen weer er achteraf. Ja, toen weer de raap weer, want toen zei ik klaar, jongens, maar vanuit je rubberbootje altijd die meest hing in blauw. En dan zit dus een stilte in. En bij de SK's mag dat wel en de IFK's mag dat net. Nou ja, toen dat zei ik, toen weer de raap weer verzeild. Toen weer alle media die zitten om ons heen en wat wij de haven waarin winnen. En nou, dat had nogal wat gevolgen gehad, ja, alweer met disqualificatie en neem het maar op. Ja, ik ben weer maar draaien. Ja. Mijn zoon die werkt het mooi en dat is dus de jongste. Ja, mooi met alle houtsoorten aan het werk, dat vind ik. Hè. Mooi met hout aan het werk. Ja, dat af en toe wat minder hoor. Maar, nee, maar dat vind ik mooi werk dit, mooi mesten. Nou, ik ben dan aan het leren dan, maar ooit zou ik het er wel een keer overnemen, denk ik. Ik heb een poos op de universiteit gestudeerd en toen een keer een poosje op de HBO. Maar ja, en stiekem weg hier wat ingerold. Met haal- en spaandiensten. En nou ja, op een gegeven moment moest ik een keuze maken. Wat doe ik? Nou, toen ben ik met mijn opleiding gestopt. En ja, dat ben ik nog steeds. Leeuwarden staat wel mijn peerbregen bekend dat er een mooi schip met hing in blauw binnen. Onder de vrouwenplaatsbregen en dit weer de Noorderbregen, door de Prinsentuin Hennelo. En ja, die klep gaat net helemaal recht omheen. En ik geloof dat dit nummer zo weer die in die bregen hingenblauwd is. En toen belden ze mij op van een verzekering van had ik als mestmaker zeg maar daar wel graag even komen worden, dezelfde middags. Om nou ja, zeg maar de skiën op te nemen en daar nog verder van te maken en zo. En daar wie ik maar nog een partij, een orenmeestmaker. En nou ja, ze het mij gunt. Dat die ene zijn idee is, de oren zijn breed, hè? Goeiedag. Wat gebeurt hier? Wij houden morgen een verkoop van Tesselschade. Dat is een vereniging die vrouwen ondersteunt bij het financieren van opleiding als ze daar zelf geen geld voor hebben. En wij zijn nu alle spullen gaan we inrichten. Allerlei handgemaakte spullen, veel borduurwerk, maar ook houtwerk. Sinterklaas en kerstcadeautjes, dus ja, van alles wat.
En hoe kom je op bij deze organisatie dan? Ik zit in het bestuur al een jaar of 7, 8. Dus ja, en ik heb ze leren kennen doordat ik gevraagd werd. Dus ik ben een beetje buiten adem van het sjouwen en rennen. Allemaal vrijwilligerswerk hoor. Wat zit hier allemaal in? Nou, dat zul je zo wel zien. Maar ik kom... Tesselschade is een vereniging van Vrouwen voor Vrouwen, een landelijke vereniging met 30 regionale afdelingen. Sommige in steden, andere net als wij hier voor heel Friesland. De hoofddoelstelling is vrouwen te steunen bij het bereiken van economische zelfstandigheid. Ik doe met Marja samen BPO, dus Betsy Perk Opleidingsfonds. Hè. Dus studenten die bij ons een aanvraag doen, want boven de 29 krijg je geen duo meer, geen studiefinanciering. En dan komen ze met een aanvraag bij ons. En moet u dan beoordelen of ze wel of niet een beurs krijgen? Ja, dat doen we. Ja. Aan de hand van een checklist hoor, want dat is in Nederland overal gelijk. Dus alle afdelingen hebben dezelfde checklist waar ze dan aan moeten voldoen. Hè. En kent u die dames dan ook persoonlijk? Ja, we gaan op bezoek. Ja, we gaan op bezoek, we hebben een gesprek, kijken even of het echt nodig is. En de DK moet het onderschrijven, ze moeten een andere studievereniging of een andere fonds dan ook nog aangeschreven hebben. En toen ik ermee begon had ik niet een idee dat er zoveel fondsen waren die allemaal geld geven aan mensen die willen studeren en niet meer van de duo krijgen. Hè? Dus dat had ik niet gedacht hoor. Als je zelf aan de andere kant van de maatschappij staat, zou ik dan maar zeggen, heb je niet het idee hoe het aan de andere kant is. Dat is, vergist men zich in. Hè? Tenminste, ik heb me erin vergist, laat ik zo zeggen. Ja. Maar nee, ik vind het heel leuk werk. Ja, daar doen we het voor, daar doe ik het voor. Dit is hard werken, maar dat andere is het doel waar we voor doen. Nou, heel veel succes mee. Ja, dank u wel.